De IFKS-zielerij op de Burgermermar, het Preemzielen in Oudegeer, een cultureel festival in Snits, een Iepenlofconcert in Haas en het vierjappen op het Heidenskip. Al deze activiteiten binnen van Joert Oors zijn. Toch zorgen we hier in Heeg een boetenactiviteit. Het IFKS Klomkesielen gaat gewoon terug. En dan gaat ze los. Wij zielen met klompen en klompen kunnen altijd zielen. Geen gevaar voor de mensen die het meedogen. En dat kan eigenlijk om een wien en alles kan dat altijd. Net sinds de verwachtingsvoel het waar vanmiddag op de meeste plakken ta. Zeder tijdens het Klomkesielen geen rijnwetter vallen en hebben ze een geschikt plak in de lei te voeren. We zullen eerst onder de mar bij de passantenhaven en dat wordt echt te onrustig. Er staan al wel dikke wegen en er is de buien lieken op het spul en hebben we kans dat het spul stikken gaat. En hier is het mooier. Dat komt eigenlijk niet. 44 kilometer verderop is in Belsum de grote CFK-reunie bij een keertspartij dwaande. En ik daar schijnt te zinnen. Ik ga juist al even naar buienraden zien en toen ga ik even naar de verwachting van Joert zien. Dus zeker wolkjes wel wat omdrouwen. En ja, eerlijk jongen, heb ik het vanmorgen ook weer even op jongen. En toen dacht ik, nou ja, het valt mooi, het kind zien vallen. De kinderen zijn buiken komen, maar laten we het maar afwachten. En daarna heb ik er net weer op jongen, want het komt dat komt. En we moeten gewoon genieten van deze dag. Sinds je er nou ook bij. Uiteindelijk voelen dus alle keer mij het waar. Dat is wie er ook een soort mensen die het van de wisselings wel binnenbleunen. Want boekenwaar, dat wie het toch eens wel goed.